Welcome. This is the April lezing. Dames en heren, this is the lezing voor de STEENBOK mensen. Wow, STEENBOK. This is a positive month for jullie. And there is zoveel dat jullie STEENBOK hebben meegemaakt. And mensen now recognize what a crave and a crave and a ram heeft gedaan. Teken jullie STEENBOK. Alright, dames en heren, we have the energy from the nightingale. And that is a vogel. En jullie STEENBOK gaat je stem gebruiken in deze maand in een positive manier. The energy van de kikker is here. And the kikker is the energy that is an amphibian. Dat betekent dat is een water en harde energy. Okay? Dus jullie gaat de energy van de water, omdat het is transition. Omdat jullie STEENBOK gaat even stevig in je schoenen staan. En zorgen dat een situatie wordt behandeld. Een situatie waar mensen hebben jullie STEENBOK tegengewerkt. Wil jullie STEENBOK repetition kapot maken. Vanwege ze geheim te houden. Er is een situatie waar je ziet dat the energy of a crave person, a crave man, okay, jullie zien de energy in de eerste week. Mensen gaan nou achterkomen wat een crave man en een ram heeft gedaan. Een crave man, een crave en een ram, een vrouw, een ramvrouw en een crave man hebben iets gedaan om proberen some sort of a new start voor een Leo te doen om een Leo heel veel geld te krijgen. En wat deze crave man en deze Leo ram heeft gedaan, is creëer some sort of a new contract voor een Leo door te gebruiken de data en informatie van een STEENBOK person. Betaal een Leo heleboel geld. En hier you see the energy van de in the house van de Sagittarian. Gebruik een Sagittarian en geef een Sagittarian heel veel geld om some sort of a contractual overeenkomst te creëren. En nu een maag is gepakt voor heleboel veel geld dat een maag heeft genomen van een de bedrijven van een STEENBOK of geld opgenomen. Dat was niet voor ze, maar voor een STEENBOK person. Mensen al recognize wat is gebeurd. Verdriet voor een maagperson, omdat de maagperson krijgt nou de data en informatie en recognize de foul play. En dat ze is gebruiken om tegen een STEENBOK iets te doen. Dat was niet boven water. Het touwe moment komt op nou voor een Leo. En Leo, mensen recognize hoe een Leo krijgt some sort of a new contract dat een Leo gebruikt this Scorpion man en this ram help een Leo om een new start te krijgen door de verbruiken van een contractual overeenkomst dat een weeskal hebben aan zich gegeven aan een Leo some sort of a new start te krijgen. Nou, een weeskal probeert liefde om te tonen om jullie STEENBOK. En jullie STEENBOK is zo, het says, nee dank je. Vanwege dat u zelf hebt de data en informatie van mij doorgegeven om iemand anders een nieuw start te krijgen. En kom je met je valskop van liefde? Nee, dank je. Moeilijkheid voor een maag, omdat de maag nou achter is gekomen wat hij heeft gedaan tegen een Scorpion. En dat de probleem is dat de crave man heeft tegen hem gelogen. Dus de smaak nou is nou zo boos, omdat de smaak is nou in heleboel veel problemen. Omdat de smaak nou recognize hoeveel geld is hij verloren vanwege tweeling.
En de maat nou is nou krijgt data en informatie van een groep van mensen recognize de oneerlijkheid van een Leo en how een Leo heeft heel veel geld genomen van een steenbok dat was niet van ze. En now the family probeert een situatie in balance te brengen om even de geld even terug te geven aan de steenbok vanwege doordat nou ze recognize de logens en deceptiveness van een Leo en een maak, hoeveel geld ze heeft genomen om de valse benordelijkheid. Dus dames en heren, het is een situatie waar mensen gaan even recognize. En het is een situatie dat jullie steenbok, mensen zitten zelf af te vragen, maar deze persoon is zeer slim. Waarom deze persoon doet een mediocre werk, omdat deze persoon is zeer slim. En wat jullie gaat nou op te komen is dat jullie steenbok was tekengewerkt door een kreefman en een ramvrouw. Moeilijkheid van deze mensen, omdat mensen in authority nou gaat echt op te komen wat is gebeurd. En deze man gaat nou recognize de logens en deceptiveness van een ram en een kreefman. En wat een ram en een kreefman hebben tegen een family heeft gedaan. En een scorpion in een family. En ik zie dat een steenbok gaat even vechten voor de oneerlijkheid dat was gespeeld tegen een scorpion, maar ook door een ondersteenbok dat deze ram en deze kreef heeft gelegen door een steenbok in het buitenland en laat de steenbok dingen doen, contracten creëren, betaalt de steenbok heel veel geld en nu de steenbok is in een heleboel problemen vanwege dat de steenbok was degene dat heeft some sort of contract opgezet en de steenbok gaat nou opgeven omdat de steenbok nou gaan recognize that it was a sort of a discriminatie that was creëerd en it is a probleem dat jullie steenbok is goed met de werk wat je doet, je career. Je bent goed bezig in je career omdat jullie steenbok had best wel een beoordeling gesprek toen je werk. Die stuur je om een examen af te ronden. Je hebt de examen afgerond met een 8. En die ram was jaloers van jou. Dus je ziet, deze situatie steenbok dat je hebt meegemaakt is dat een ram en een kreef dat was jaloers van jou en je kind. Have creëerd een zeer deceptieve situatie en creëer chaos voor jou. Chaos en probeer je reputatie kapot te maken. Betaald en krijgen mensen betaald mensen onder de tafel dingen te doen, contracten creëren. En nou, een weeskal gaat nou recognize, oh God, ik had het niet geweten wat was aan de hand. En hier, moeilijkheid is nou, want een maag recognize hoe een Leo had een nieuw contract gekregen en een maag recognize dat een Leo gebruikt een scorpion data en informatie om some sort of a new start te krijgen. En het gaat nou uitkomen hoe een Leo had in de verleden some sort of a new start gekregen. Het oude moment is hier voor een Leo een contract wordt beëindigd die nou recognize dat een Leo heeft heel veel geld verdiend. En die komt achter dat een ram en een kreef of een Leo en een tweeling heel veel geld betalen om zo te doen zoals ze is de steenbok. Mensen in authority nou hebben data en informatie en recognize de oneerlijk spel van een kreef en zijn medewerker en wat ze heeft gedaan. In de laatste week, heleboel van jullie steenbok gaat je familie beschermd. En heleboel van jullie steenbok, wat gebeurt is dat jullie steenbok gaat recognize dat een maag en een scorpion en have een diep liefde voor jou. Omdat mensen gaan nou recognize als deze mensen is je kinderen of deze mensen je hebben relatie met. Deze mensen is connect met jou van een vorige leven. En doordat deze mensen hebben diep liefde voor jou. En sommige van jullie dat is in een relatie met een kreef en jou gaat
echt keihard werker. Dat een Scorpion een nieuw contractual overeenkomst krijgen vanwege door die nou komt achter dat een mag een Scorpion data en informatie gegeven aan een Leo om soms soort van nieuws door te krijgen en heel veel geld te verdienen. En het oude moment komt voor een Leo omdat mensen recognize dat een Leo en een tweeling hebben heel veel geld verdiend aan de volste benodigdheid en gebruik contractual overeenkomsten. Dat was voor jullie STEENBOK en hebben heel veel geld verdiend van je zaken en van je familie aan de volste benodigdheid enzovoort gepakken. Dus hier in de huis van de huis van de boodschatten Ophiuses, mensen gaan nou recognize dat de boodschatten Ophiuses hadden een heleboel geld dat ze moeten uitbetaald aan u in het verleden. Niet had dat gedaan en geef de geld aan een Leo om soms soort van nieuws door te krijgen. Dus heel veel van jullie STEENBOK mensen hebben iets mee te maken met een Leo man, een Leo vrouw en de connectie met de STEENBOK, jullie STEENBOK gaat recognize dat geld dat moeten uitbetalen om te zetten in een nieuwe huis dat je hebt gekocht, was nooit in de huis in de huis gezet. Dus je koopt een huis een paar jaar geleden, je hebt één huis verkocht, je hebt gescheiden, de geld is nooit in de nieuwe huis is gegaan. Je hebt gevraagd, waar is het? Kunnen jullie laten zien, documentatie en informatie, dat de Lennon-maatschappij had de geld gestuurd en er is geen data en informatie om te laten zien dat de geld was gestuurd naar de Lennon-maatschappij. Dus ja, waar is je geld? En mensen gaan nou recognize dat iemand dat moet bezorgen dat de geld naar je huis in de tijd is geweest, had de geld gegeven aan een Leo person om een nieuw start te krijgen en some sort of a new contract. En ik zie mensen in authority gaat het echt afknippen vanwege dat ze recognize de leugens en deceptiveness. En hoeveel geld is over de toonbank gegaan vanwege dat mensen recognize dat mensen creëert een heleboel illusie, oké? Dus een heleboel van jullie STEENBOK krijgt geld terug omdat mensen gaan nou recognize dat het geld was nood in je huis is gegaan. Daar is geen data, geen informatie over toen je hebt je huis gekocht, je verkoopt één huis en een nieuw huis. En de leugens en deceptiveness van mensen en hoe mensen hebben zoveel greed en haat tegen een andere persoon. Mensen gaan nou recognize dat de boodschatter dat moet geregeld dat de geld is naar de Lennon-maatschappij. Het was nooit daar geweest. Ze hebben geen documentatie en je staat stevig in je schoenen dat je wil weten waar is de geld. Helemaal van jullie gaat een tweeling even uitbetalen en je gaat een nieuw start krijgen. Sommige van jullie gaat samen gaan wonen, samenleven contracts en het is advisable dat jullie gaat ook evenwel een laatst testament omdat met de oorlog, we weten niet wat is de toekomst en het is advisable dat jullie STEENBOK staan stevig in je schoenen, zorgen dat some sort of a new start. Als iets gebeurt met jou, dat je kinderen en je familie zal goed zitten. Als we kijken de energy, er is iemand, sommige van jullie STEENBOK gaat connecten met iemand dat gaat je helpen om uit of een oneerlijk twist van fate uit te komen en gaat even recognize en leid je op de juiste directie in je leven om een nieuw start financially te creëren voor jou. Omdat mens recognize dat een criminal Leo heb je opgelicht heleboel geld en een stier heeft deze Leo geholpen om jou op te lichten, heleboel geld. En mensen gaan nou echt achterkomen. Dames en heren, wat we recognize is dat mensen wil niet dat je praten. Mensen wil niet dat mensen vertellen
wat gebeurt. En ik zie dat in deze maand van april is zoals jullie STEENBOK recognize en denken, this is nou goed. Oké, dit gaat ik nou een eind hier aan maken, omdat mijn leven, mijn gezondheid is nou verpest door deze oneerlijkheid van mens en wat mens heeft gedaan. En jullie STEENBOK gaat stevig in je schoenen staan en zorgen dat een problematische situatie is nou opgelost. En een leercontract is niet verlengen. Vanwege dat mens gaat nou achterkomen dat vis en ram is degene dat afcreëert deze chaos in your world. Dames en heren, het is een positieve maand. Geld. Sommige van jullie STEENBOK, je zaak gaat nou oppikken. In de huis van mensen. In de huis van de 11 huis en de huis van daar family return. Heel veel geld erfenis komt in voor jullie STEENBOK. Wanneer het komt op met je zaken, als je internetondernemer, je bent een ondernemer, ik zie dat je gaat veel geld in het buitenland verdient en ook dat je zaak gaat oppikken en het gaat goed komen. Ik hou van jullie. Namaste. Niet vergeten te bekijken voor de rest van de lezing. De weekly lezingen zijn uit. Namaste. Tot volgende keer.